Het traditionele beeld elke jaar weer. De man krijgt een lintje, zijn vrouw speelt een bijrol. Tiergespietig, zei een 69-jarige Gelske van de vlucht van de Veenhoop. Zij is verliezen hier in Friesland ridderen voor haar inzet voor BMI en oorlogsverliezen. Te min vooral worden onderskieren troch de koninginnen, zo vindt ze. Ik weet niet precies waar dat door komt, maar ik denk dat het komt doordat mannen ook in het maatschappelijk leven een belangrijke rol spelen dan vrouwen. En waarschijnlijk omdat mannen het belangrijker vinden om een dergelijke onderscheiding aan te vragen en te geven aan elkaar. Resultaat verliezen hier op Koninginnedij. Van de 150 medailles kwamen 100 op het jasje van de man te landen. Die is de grutskop, wils de vrouw haar in de regel beskieren opstelt. En misschien is dat ook het verschil wel tussen mannen of vrouwen. Zo van dat zelf niet zo belangrijk vinden dat dat gebeurt. Je ziet ook altijd mannen lopen met dat lintje op. Maar de kledingsvoorschriften voor vrouwen is dat ze een mantelpakje aan moeten hebben. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik er een mantelpakje voor zou moeten kopen om het dan te kunnen dragen. Hoe dan ook, de noordelijke provincies organiseren eind deze maanden een symposium om vrouwen te leren hoe ze koningin Beatrix uit kennen en vooral om elkaar te nomineren. Je bent helemaal afhankelijk van het feit of iemand je wil voordragen. Je kunt nog zo verdienstelijk zijn, maar als iemand je niet wil voordragen, dan word je het niet. Dus dat betekent dat vrouwen massaal in actie komen moeten en dus vrouwen voordragen moeten. Ja, en ook mannen mogen een vrouw voordragen. Zeker als ze een verdienstelijke vrouw zien. Doel is om liekevolle lintjes binnen te helien als de man. Maar ach, van de vlucht is er net oors van worden. Al wie ze verliezen hier de jinnigste vrouw van de fjouwe Frieske ridders. Je doet activiteiten niet om ergens voor geridderd te worden. Je doet het omdat het op je pad komt of omdat je vindt dat je het moet doen. Omdat je het leuk vindt om te doen.